Hey Mats, wil je maar die eieren vatten? No. Hey, je bent aangehouden voor graffiti spuiten. Voor... Nu is het niet figuur, bent u het seatkaart voor Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. Ik ga jullie vandaag meenemen in een late dienst, semi-nachtdienst. En dat ga ik niet in het Almeerse doen. Ik weet niet of jullie het bordje achter kunnen zien. Maar het is een beetje onscherp, maar ik laat het zien. Het is in ieder geval een Waddinxveen. Valt onder de eenheid Den Haag, wat ik begrepen heb. En ik ga hier met de jeugdagentes meelopen. En zij gaan me het werkgebied laten zien en de omgeving. En misschien nog een mooie melding. Leuk dat jullie er weer zijn. Nou, zoals jullie kunnen zien zit er inmiddels een auto, gordel is net om. Ik ben hier met Michelle en Samantha. Wat gaan we doen vandaag? Nou, je gaat een dienst met ons meedraaien en we gaan kijken wat de dienst ons brengt. Dus, Oké. En even voor de kijkers, jullie zijn beide jeugdagent van dit gebied. En wat houdt het gebied in? Waddinxveen of is er een andere benaming? Ja, Waddinxveen Zuidplas is de officiële benaming. En daaronder valt Waddinxveen, Zevenhuizen, Moerkapelle, Nieuwkerk aan de IJssel, Moordrecht en Oud-Verlaat. Dus een flink gebied. Kijk, dat klinkt allemaal nieuwe dingen voor mij. En er was vandaag een evenement of zo, toch? Ja, hoe heet dat Mies. Dan? Ja, dat was het oogstfeest in Zevenhuizen. En daar is een hele dag de braderie geweest. En nu zijn de kroegjes nog open. En hier is nog een beetje feest op straat. Dus dan gaan we ze ook maar even kijken hoor. Absoluut. Oké. Nou, ik weet niet, voor de oplettende kijkers. Ze hebben een Instagram account. Ik weet niet of jullie al gevonden hebben. Anders zou ik de link die even inzetten. En ik zeg ze allemaal volgen. Dan kun je ze allemaal volgen wat ze de hele dag doen. Niet doen. Nou, vooral doen, hè. Nee, dat is goed. Ja. Gaan we nu, maar even rijden. Ik ben benieuwd naar het werk. We zijn hier in Zevenhuizen en we hebben ze juist even op de, hoe heet dat ook weer, het oogstfeest. Het oogstfeest. Dat is een jaarlijks terugkerend feest van het dorp, begrijp ik? Ja, klopt. Elk jaar de eerste zaterdag van september. Oké. Nou, het zag er in ieder geval allemaal rustig en gemoedelijk uit. Wel een hoop mensen een biertje op hebben, maar het is allemaal gezellig. Een hoop fans tegenkomen, een hoop jeugd viel me ook op. En voor de rest hadden wij weinig moeienis, hè? Nee, het ziet er erg gezellig uit, dus we zijn benieuwd wat het verder gaat brengen vanavond. Dus we hebben gewoon voor de rest vanavond af en toe een beetje toezicht. Ja. Oké. Wat gaan we nu doen? We gaan je de rest van ons grote gebied laten zien. Oké, let's go. We gaan hier even een andere of een klein klusje doen. Er zouden hier twee mogelijk minderjarigen zijn die vermist zijn. Dus we gaan even kijken of ze aanwezig zijn of niet. Absoluut. Dan gaan we ze terugbrengen. Wat denk je, zijn ze er of niet? Ik heb goede hoop. Goede hoop? Yes. We gaan het zien zo. Oké. We moeten even creatief zijn hoe we inkomen. Zo goed is het niet eens afgesloten. Nee. Maar dit is dus een kraakpand en hier zou ze mogelijk verblijven. 5604, Leiden. Vallen heeft een hoofdbom ingetrokken. En de ambulance wordt weg. Het is wel best wel een zoortje. Nou, we treffen eigenlijk nu niemand in het pand daar vermoedelijk. Maar wel een hond die hier alleen zit. Dus als er op nu op lijkt, ook zonder voedsel of water. En volgens mij is hij ook redelijk bang. Maar ik ben niet echt een honden kennen. Dus we gaan even overleggen wat we kunnen doen. Ja, hij zit te trillen als een rietje. Ja, hè? Ja. Nou, kijken of we toch nog even binnen kunnen komen, ook voor het beestje. Dus gaan we zo even zien. Het beest niet weghalen. Nou ja, hij heeft geen eten, geen drinken. Maar er liggen geen uitwerpselen of iets, dus... Ja, die draaien aan dat... Draaien? Oh, dat kan even binnen weer. Oh, wacht even. Je toch opstond dat... Het zit er allemaal op, hè, dit. Ja, sorry Jan-Willem, maar dit houden we erin. Ik stond dus net, dat is voor de kijkers, aan de andere kant van de deur, een beetje moeilijk te doen. Je kunt gewoon heen lopen. Ja, ik kan er best over komen.
We hebben onderzoek gedaan aan het pand. We treffen in ieder geval geen persoon aan. We kunnen ook niet helemaal hard maken of dit pand wel of niet bewoond wordt. In ieder geval even overleg met de officier van dienst, de HVJ. Die vindt het te mager om in ieder geval de woning in dit geval binnen te treden. Dus we mogen niet naar binnen, het houdt op. Wat die hond betreft, hij lijkt wel erg bang, maar hij ziet er niet ondervoed uit. En waarschijnlijk is de ruimte ook schoon, dus hij wordt wel enigszins onderhouden. Dus we maken even wat foto's en geven dat door aan de dierenpolitie. Ja. En die gaan even kijken of ze er mogelijk nog wat verder mee kunnen. Dus voor nu houd het even op. Waar het weekend nog wel eens feestjes zijn. Dus daar zijn we nog wel eens te vinden. En wat is hier een bepaalde problematiek? Jeugd? Ja, we hebben hier wel veel last van jeugd. Verschillende jeugdgroepen hier. En de horeca is de laatste tijd wel wat minder hier. Maar we hebben wel wat kroegen die in het weekend wel tot laat open zijn. Veel inbraak of zo? Op dit moment valt het redelijk mee. De inbraaks gaan nu eigenlijk wel heel goed. Wat is dat? Pokémon zeker. Spelen, is het echt zo? Nee. Is het echt zo? Ja! Oké, waar heb je moeten wedden? Altijd. Nu ben je te laat, 2 minuten, bezig. We hadden een weddenschap moeten afsluiten, want we zien een hele groep mensen en mijn collega zegt, hetzelfde. Ze zijn Pokémon's aan het vangen. Ik zeg, het zal toch niet waar zijn? Ja, jawel dus. Nu als politiefiguur, bent u het visitekaart van de politie of bent u nu ook echt, u mag mij ook niet zeggen van hé, hey, ho is, nu nee, blijft de basis altijd. Ik ben maar u heeft de kans dat ik u minder, hoe noem je dat? Ja, serieus. Tot nu toe heb ik dat nog niet ervaren. Maar zou je dat minder serieus nemen als ik u nu aanspreek? Nee, maar ik dacht vanmiddag wel van, is dat nou een bekende vlogger? Ja. Ja. Ik sta hier in Waddinxveen op het Gouwenplein en hier is kennelijk wat jeugd die hier... Wat doen jullie eigenlijk? Ja, een beetje lachen en zo. Beetje lachen en zo? En wij staan hier zomaar op het plein en wij zien opeens politie van Jan Willem. Dat is toch mooi? Vind je dat mooi? Ja, daar doe je iets voor. Wat vind je ervan? Ja, echt de camera kijken. Leuk. De lens. Leuk. De lens, ja, sorry. Les 1, dat deed ik ook altijd. Dan ging ik eerst keek altijd in het schermpje en dan zei de kijkers van je, maar je kijkt omhoog. Je moet altijd in de lens kijken. Ja, mooi. Dat is wel mooi. Wat gaan jullie doen vanavond? Ja, wij gaan gewoon feest vieren. Waar? Ja. Dat is onbekend. Onbekend? Ja, onbekend. Dat is niet voor de radar. Mogen ze niet weten, bedoel je? Dat is ondergronds. Letterlijk. Het is in de kelder. Het is in de kelder. Kennen jullie dat? Nee, joh, het is van hem persoonlijk, joh. Is het bij iemand thuis? Ja. Mij. In de kelder. Dat is lachen. Okay. Is er in de kelder? Nou, dan kan ik in ieder geval houd het netjes. Veel zeker. Plezier. Doe maar voor u, hè. Bedankt voor het kijken. Belangrijkste. Okay. Banken. Later. Ja, dat is hoi. Ja, zeker. Maar met jou niet, denk ik zo. Sorry. Hey, je bent aangehouden voor graffiti spuiten, voor vernieling. Dus je moet met ons mee naar het politiebureau. Ja? Ja. Dat is toch heel goed. Als ik het hetzelfde is. Oké, geen probleem. Waarom?
ook wel, want 60-02. Kijk, daar hebben we de graffiti. Ja, daar ligt ook nog een bus. Oké, okay, dit is... Ja, 0040 ook. Ik weet niet wie de pols kan. Maar dit is een beetje wat ze net op de rijbaan... Ligt hier erop. Oh, we hebben ondergespoten. Ja, 0040 ook. En dat gaat hier dan nog zo door. 0040 ook. Oh, scherp stellen. Dank u wel, 0040. En hier nog wat. Stel de rij was het goed vol zo. Doe je lief hier. Paspoort? Nee, ik heb geen paspoort. Iets in je broek? Op mijn zin, zie je het? Nee. Nee, dat niet. Nee. Iets bij je. Een pasje. Portemonnee. U zendt op het OC-kanaal, hoor. What is my name? Your name, yes? Do you have a card? None, don't card. Sir. Listen. Do you have an ID of passport? Lips to my name in Kleiner. Yeah, one moment. Can you put your hands here, please, for me? I'm going to search you. Oh, thank you very much. Lips to my eye fassen? No. Only one. Grof. Put your hands here, please. One moment. No, do my friendship, put you into your pocket. Split Croatian. Thank you. What's your more? Is it empty? Het is inmiddels 1 uur, bijna, of het is eigenlijk einde dienst. We moeten nog een aantal dingen doen. Wat moeten we doen? Nou, we hebben eerder vanavond 2 verdachten aangehouden voor vernieling. Ja? Graffiti spuit op de weg. En die hebben we overgebracht naar het arrestantcomplex in Gouden. Maar nu moeten we nog het een en ander op papier zetten. Dus dat gaan we nu doen. En jij kan lekker naar huis. Ah, dat klinkt goed. Zeker. En heb jij nog wat verwerkend systeem? Ik mag de bevindingen van de aanhouding op papier zetten. En de andere controles gaan we nog even in de computer zetten. En dan mogen we ook naar huis. Oké, cool. Nou, succes. Ja, bedankt. Ga eens weg. Doeg.